simpel veld. Nou, een paar binnenste buitenpretjes. Zien we hier een prachtig tafereel. Een tafereel, dat, ja, ik vind dat zo bij deze plek passen. Goedemorgen. Hoi. Ik vind dit zo'n mooi tafereel, hè? Ja. Ja, echt. En het werkt en het niet steekt. Wat bleef? En het werkt. Nee, maar gewoon op deze plek. Want ik neem aan dat je iets aan het doen ziet voor het miljoenenlijntje. Ja. Ja, ik ben hier aan het afzoeren. Voor de overweg. Er komt er een nee, hè? Nee, daar zijn voor gaan opknappen. Dat zit in de loods, ligt daar, de boom. Hier was eerst toch geen boom, of Jawel. wel? Wel? Ja, ja. Want weer rij je... Zwaaien, ja. Ja, weer rij je wel eens dukker overheer. Ja. Maar wie lang zijn die al weg dan? Engweg nu. Zwaaiweg aan van zo'n voetje, ja. Ik vind mijn gevoel zien we die altijd gewoon overheer gereden. Ja, maar dat staat helemaal omhoog, ja. Ja, want er is natuurlijk niet veel verkeer, hè? Nee, nu met Daar zal het aan corona liggen. varen we niet, dus bijna niet. En als we met de lui varen, dan gaan ze eraf, ja. Maar dat is een... is ook nog zo'n lekker ouderwets systeempje, hè? Ja. Ja. Moest de 50er jaren allemaal. En wie wordt dat Hier in dat bediend? huisje. Dan doen we met zo'n hendels. Die ouderwetse hendels, hè. Doen we dat omzetten. Geweldig. Is die deur op? Ja, ik ga wel in een sleutel, ja. Ja, dan kan mensen misschien even binnenkijken, Ja, want dat is natuurlijk wel leuk. Als we dan toch op de nostalgische tour gaan. Ja, pas op. Dat is een hele gevaarlijke volgens mij, Ron, of niet? Ja, dat is een Janse leven. Wie heeft er? Laura. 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 Hey. Ik ga Jan Smit. Zo. Laura. Hele lieve man. Oeh, begin het baasje. Ja, het baasje die hier even de deur opmaakt. Nou, waarom mee binnen, natuurlijk. Ja, dat zal vroeger maar in zo'n huisje gezeten hebben. Ja, dan kan ze wel de venster allemaal opzetten. Hè. Ja. Wanneer zien die uit de roulatie genomen, die huisjes? Boah. Dat weet ik ook niet precies. Nou, ik ben pas 2 jaar erbij, hè, bij de ZLSM. Bij de miljoenenlijntje als vrijwilliger. Voor mijn pensioen. En ja, ik weet er niet zo heel veel vanaf eigenlijk. Niks goed. Ik doe alleen werken en mijn hobby en dat vind ik leuk. Ja. Ja, maar dat is ook het allerbelangrijkste. Ik Ja, denk precies. ook voor de ZLSM ook zelf dat ze vrijwilligers hebben en genoeg. Ja, Want ze hebben het klooi zat gehad, heb ik begrepen, hè? Ja. In de coronacrisis. ja. En, Dus- maar betekent dat je ook pas 2 jaar met pensioen ziet? Ja, ik ben pas 1 jaar met pensioen. Eigenlijk pas officieel, pas van januari ben ik uit het ziekenhuis weg als verpleegkundige. En nu ben ik doe nog in de thuiszorg, omdat de vrouw nog geen pensioen had. En ik dan wel. Ja. En ik denk, ja, dat is ze nog in de thuiszorg. En dan ben ik bij IZT. Ja, lui verzorgen thuis. En dit doe ik erbij dan, voor de dagen die ik over had. Kom even naar onder weer. Doet je de deur dadelijk maar weer op slot. Ja, ja. Hé, maar wat een mooi verhaal eigenlijk. Dat je ziet dan weliswaar met pensioen, Ja, maar je ziet toch nog ja. in de thuiszorg. Ja, bezig blijven. Hè. Ja, maar aan de andere kant, ja, dat is zichzelf. Kijk. Maar aan de andere kant is het natuurlijk wel, dat zit denk ik in dich, of niet? Ja. Als in de zorgsector is Ja. gewerkt Ja. en er zien genoeg lui die een beetje hulp kunnen gebruiken. Ja, nu houden ze het hard nodig. En ik denk, ja, dan heeft ze toch nog wat erbij doen. En ik doe nu 3 dagen per week dan ik nog in de thuiszorg werken. En ja, dat gaat eigenlijk prima. Misschien gewoon ik na de vakantie gewoon ik misschien weer nog 2 dagen of zo. Ja, kijk wel wie het goed komt. Hè. Is dat niet eigenlijk stiekem ook best lekker? Dat ze niet volledig
Ja, aan de kant stiers, Ja. laat ik het zo zeggen. Ja. Maar dat is er toch nog een beetje wie het zichzelf uitkomt, ja. kan werken. Dat is heerlijk. Ja, ik bevel me heel goed eigenlijk. En Ik ben wie blij dat ik goed het ziekenhuis weg ben. De druk Ja. is erg groot hoor. Nu, erg groot. En ja, ik vind het gewoon lekker nu. En welk ziekenhuis wordt het? In Maastricht op de kinderintensive care hoor ik maar. Oh, Ja. dat lijkt me ook best heftig. Ja, ja, wel heel leuk. Heel leuke mensen en leuk met de kinderen omgaan. En ja, soms gaat het minder goed met de kinderen. Hè. Ja. Ja, dat hoort erbij. Ja. Wie lang heb je dat gedaan? Ik ben 40 jaar in het ziekenhuis geweest, maar ik ben 10 jaar op de kinder-IC in Wauw. Maastricht geweest en nog 20 jaar in Orken op de kinder-IC. En wat deed je dan precies op de IC? Ja, Echt? kinderverzorgen, ja. Kinderverzorgen. Ja. Hebben ze dan ook automatisch contact met de elders van die kinderen? Ja, uiteraard. Heel veel, ja. Dus de ouders kunnen 24 uur per dag erbij zijn. Dus ja, daar hebben ze heel veel contact met. Ja. Stond er wel eens een bedje voor de elders? Op? Ja, ja, ja. Ja? Ja, dus de ouders kunnen het op een van de ouders kan immer erbij blijven, ook slapen s'nachts. Ja. Heb je zelf kinderen? Ja, één dochter, ja, ja. Maar die is al ouder, die is al 27, dus Nou ja, omdat ze zelf, als ze zelf kinderen is, dan komen dingen misschien die ze dan zuus en mij maakt op de IC ook wat harder binnen. ja. Heb je dat in die 10 jaar altijd wel een plekje kunnen geven? Als Ja, er wielen hebt, ja? altijd, ja, ja, ja. Ik kan daar heel goed met omgaan en als ze naar huis gaat ze naar huis. En als ze op het werk is ze op het werk. En je moet net aan de gang blijven. Hè. Vul je nummer dat ook met naar huis allemaal in de kop en dat houdt ze niet lang vol. Dus ja, ik heb dat geleerd om dat wel af te schakelen en ik kan er ook over met mijn vrouw en ja, dan ben ik het kwijt. Ja. En die zit er zo moeilijk met huks Ja. en buksje te Ja. lezen. Ja, Ehm, gezellig. ja, dat je dat soort dingen samen Ja. ook doet. Ja, ik vind dat belangrijk. Ja, ja, je bent toch samen en ja, je kunt lekker hier zitten relaxen en ik vind dit relax. Je gaat afschoeren. Ja, er zit geen tijdsdruk op. Nee, precies. Was dat niet wennen? Want je zei het net. Ja, Ik ben blij dat ik uit het ziekenhuis weg Ja. ben vanwege de druk. En heerlijk. hier zit helemaal geen druk op. Dat is geweldig. Ja. Ik kan gewoon, wanneer ik zin heb, wanneer ik nu zin, ik ga geen zin meer, gewoon in de heem. En dan kom ik morgen weer terug, of overmorgen, maakt niks uit, heerlijk. Maar je ziet dus pas een jaar weg uit het ziekenhuis. Ja, ja. Heb je dat dan nog meegemaakt, dat op de IC, de kinder-IC, ook de boel onder druk kwam te staan vanwege het aantal Vreselijk, coronapatiënten? Ja, maar veel houden ging niet veel coronakinderen, hè. Die zijn er gewoon niet. Maar bij ons gaat nu de helft van het personeel naar de Ja, dat volwassen bedoel ik, IC. ja. En ik ben dan hinger gebleven bij de patiënten die er nog zijn. En ja, de vrijwilligers die gingen allemaal naar de volwassen IC. En dat zet de boel heel erg onder druk hier, hoor, dat klopt. Dat wordt niet echt fijn, moet ik zeggen. Nee, maar ja, Maar het was- hoort erbij, hè. En die zit en ik Het was was een blij dat ik situatie- er niet heen hoefde te gaan. ja, gelukkig maar. Ja, Maar het was natuurlijk een situatie waar iedereen zoiets had, zo van, ja, dit is een eerste keer dat we zoiets meemaken. ja. Dus er precies. bestond ook niet echt een draaiboek voor. Nee, nee. En het was ook wennen en voor ons, we kregen ook wel eens corona-verdachte patiënten en dan moesten ze echt heel erg aan wennen. Hè. Ja, wat gaat ze doen, wie moet ze doen en ja, er moesten allemaal protocollen ontwikkeld worden, dat ging allemaal hals over kop en ja, en op een gegeven moment denk ik van ja, ik kan nu de splitsing maken, ik ga het anders doen en ja, dat was echt fijn. Ja. Ik ben met pensioen, ik heb mijn pensioen vervroegd gepakt en de rest doe ik bij Dat het nog kan. ja, Vervroegd pensioen. ja, ja, het is wel wat minder, maar ja, dat is gewoon zo. Ja. Dus dat was voor Och geen moeilijke keuze om te zeggen van dan neem ik genoegen met wat minder, maar dan kan ik wel eerder stoppen. Ja, dat was in het begin dacht ik van ja, moest dat nou echt doen, maar hebben we samen besloten en dat gaat prima. Want je zei Geen net, ook spijt wederhelft werkt nog wel. Ja, die deed nog halve dagen werken. En wat doet ze? De secretaresse. Secretaresse. Ja. Denk je dat ik die een vreugdje kan stellen of zal ze dat vervelend vinden? Ik denk niet dat hij dat leuk vindt. Niet. Nee, dat vindt hij niet leuk. Ja.
Want ja, Maar dat was wel ik voor. word net aan het denken, nou ja, ik wil er niet storen als ze lekker zitten lezen, maar ik doe al, waarom zit ze met de rug naar de dingen toe? Want Ja. maar Als ik ze denk in de dat zon ze... zit te lezen, ziet ze niks. hè? Precies, Ja. Ja. want het zocht er echt goed zo van, ik sloeg me af voor de wereld, maar zo had ze Nee, is beter voor de licht zon. voor te lezen Ja. en geen tegenlicht. Ja. Hey, en nou denk ik bij mezelf van, dan ziet je op de kinder-IC niet immers geweest die heel veel technische handelingen moet verrichten. Jawel. Toch? Ja, met beademing en ik heb heel veel technisch gedaan. Ja, Oh, gingen dus- ze in beadem, dialyse, van alles. Alles wat volwassenen aan de kinderen ook. Ja. Nou, ik vroeg dat omdat ik dacht van, waarom zal er dan dit vrijwilligerswerk zien gaan doen? Ja, maar dit is ganz anders. Ik ken hier ook niks van. Ik heb dat allemaal moeten leren. Hè. Die jongens wie ik daar komen zijn, ik zeg hem maar wat ik moet doen, want ik weet echt niks. Nee, ik kan niet lassen, ik kan niet... ik ga dat allemaal moeten leren, wie ze dat af moet kratsen. Dat heb ik nog nooit gedaan. Nee. Niet, hè. Nou, ik moet zeggen, ik ken nog nou bijna 12 minuten, zo lang duurt een aflevering van Ongeveer. En je maakt op mij een hele actieve indruk. Iemand Ja. die nog volop in het leven stiert, Ja. die nog een beetje blijft werken, neven Ja. zijn pensioen. Maar iemand die ook niet bang is om nog nieuwe dingen te leren. Ja, precies. Zoals dit bijvoorbeeld. Ja, dat is heerlijk. Het is echt perfect voor mij. Het is echt fijn. We willen ze nog meer. Ook in de winter gewoon die boeten zitten hier. Het is heerlijk. Ja. Ja, ik heb 40 jaar binnen gezeten in het ziekenhuis. En nu kan ik boeten. Ja, wat is nu nog beter als dat? En toch het nuttigs doen.